U kijkt naar een speciale uitzending van de Straten van Amsterdam. Want wij gaan op anderhalve meter vandaag de straat op. En we zijn vandaag bij de Kalverstraat. Want die kent u misschien zo. Heel druk, heel veel mensen. U kunt over de hoofden lopen. Maar dat is nu natuurlijk wel anders in deze periode van corona. En daar gaan wij gebruik van maken. We gaan wat historische dingen voor u opduikelen. We gaan langs bij wat bewoners. En dat gaan wij doen samen met Maarten. Maarten, goedemiddag. Deze is dus, ik heb even gemeten, ruim anderhalve meter. Dus wij houden afstand. Maarten, we zijn bij de Kalverstraat. Het is een gebied met heel veel herbergen. Daar weet jij van alles van. Die herbergen zitten er nou niet meer. Zeggen en schrijven is er nu nog één horecazaak. En dat is de McDonald's. En die daar komen we straks langs. Lijkt ook niet echt op een herberg. Lijkt niets meer op een herberg. Maar het is hier raar, het is merkwaardig om het je te moeten voorstellen. Maar dit was dus een van de chicste stukken Amsterdam. Dit kleine stukje Kalverstraat. Eigenlijk het eerste stukje vooral. En dat heeft verschillende oorzaken. Het is zo dat aanvankelijk de Warmoestraat de belangrijkste straat was van Amsterdam. Die ligt hier achter ons. Ja, dus precies achter de Bijenkorf. Achter de Bijenkorf, een smal straatje met wat nu weer helemaal is opgeleukt en zo. Maar in de 16e eeuw zat de belangrijkste straat met winkels en alles. Rijke kooplieden woonden er. Toen is er natuurlijk in de 17e eeuw is een enorme stadsuitbreiding gekomen. En er is ook een beursgebouw gekomen. En die beursgebouw is gekomen hier op het Rokin. Eigenlijk naast Madame Tussaud, daar stond het eigenlijk over het water heen. Want Rokin was toen op water. Is dat dan het gebouw waar die poppetjes op zitten? Nee, het is niet meer. Dat gebouw is gesloopt. En daar is later een andere beurs, de beurs van Zogger gekomen op de plaats van Bijenkorf. En nog later is daar de beurs van Basel gekomen daar. Ja. Maar dit opeens verschoof eigenlijk het hele epicentrum van die stad, economisch dan in ieder geval, verschoof naar deze kant. Ja. En politiek was het al het centrum. En kerkelijk, want daar heb je de nieuwe kerk. Dus dit werd opeens een nog belangrijker stukje Amsterdam dan het eigenlijk al was. Ja. En daardoor kwamen dus ook al die herbergiers en alle winkels eigenlijk in dit straatje terecht. Ja. Want we gaan het vandaag hebben over de Kalverstraat. Laten wij rustig naar de overkant lopen, even dat ding normaal vasthouden. Waarom heet het eigenlijk de Kalverstraat, weet je dat? Dat heeft te maken met de kalvermarkt die hier was. Dus er was vroeger veemarkt, kunnen we wel door? Ja, we lopen gewoon door. En er was vroeger veemarkt en er is nog tot vrij lang is er een ossenmarkt geweest, tot 1630 ongeveer. Maar dat is helemaal aan het eind van de straat. Mm-hmm. Dus dit stuk had daar feitelijk geen last van, want het was natuurlijk best een boerenachtige setting met vee wat rondliep en zo. Maar dat was dus helemaal daar, vanaf het spui eigenlijk. Ja. Dat heette ook de Osjesluis vroeger. Dat was veemarkt, kun je zeggen. Ja. Dus veemarkt, veel winkeltjes omschreef je net al. En dus die herbergen. Kun je proberen een beetje de sfeer van deze straat om te omschrijven? Moet je voorstellen dat dit stukje, waar we net even nonchalant langs liepen. Dit stuk, daar zaten 5 boekwinkels achter elkaar. En boek, annex, kaartenwinkels, annex, uitgevers. Dat was toen nog een beetje hetzelfde. En dat was natuurlijk voor de rijkere mensen ook. Dat was voor de rijkere mensen. Je had natuurlijk daar de regenten, die zaten in dat stadhuis. Je had die grachtengordel, die was aan die kant eigenlijk. En deze straat liep daar perfect voor. Dus de mensen van de grachtengordel konden door die radiaalstraten, zoals dit zo mooi heet, naar deze hoofdstraat toe. Om daar boekjes te kopen en kaarten en couranten. De eerste kranten werden ook toen kwamen uit. Want hoe bijzonder is het eigenlijk dat we hier nu zo rond kunnen lopen? Dat is wel voor jou ook heel leuk, lijkt me. Voor mij heel bijzonder, omdat je eigenlijk die gebouwen kan zien en niet allemaal mensen hun ruggen en billen. Mm-hmm. En dus je kan natuurlijk vrij rustig hier rondlopen om een keer te kijken hoe hier eigenlijk 18e eeuwse gevels nog zitten. Met een soort gekke, een soort gebouwtje wat ze ervoor hebben gemaakt, deze winkel. En, maar dit zijn wel de oorspronkelijke 18e eeuwse huizen nog, van hele belangrijke herbergpanden. En toevallig was dit een boekwinkel weer, waar ik net al zei, van er zaten enorm veel boekwinkels. Dit was ook een boekwinkel, in de 17e eeuw dan. Links hiervan zat de Graaf van Holland, en dat is een andere herberg. En die was in eigendom van Jan Six gekomen. En Jan Six kennen we allemaal van het schilderij van Rembrandt. Dat was ook een vriend van Rembrandt. Dus je kunt je voorstellen dat de goede man
hier ook wel geweest is. En, zat hij daar dan ook te schilderen? Of? Nee, maar zo'n herberg was wel een hele belangrijke ontmoetingsplaats. Daar vond je je modellen, maar daar vond je ook je opdrachtgevers. En daar maakte je afspraken met je opdrachtgevers. En zo'n herberg was ook een galerie eigenlijk. Wat je nu een galerie of een museum zou noemen. Daar hingen dus stukken aan de muur. En de mensen zeiden van, hé, dat is een leuk stuk. En die kochten dat. En die waard, die herbergier, kreeg dan een provisie. Ja. Van de opbrengst. Dus dat waren hele belangrijke plaatsen voor de kunsthandel. Ja, want jij hebt ook een boek geschreven over die herbergen die hier allemaal zitten. Ja, dat is waar. Dat is dit boek. Dat is ook mijn proefschrift. En het Kalverstraat komt er vrij frequent in voor. Omdat er dus de hele periode eigenlijk... Het gaat over de 17e, 18e eeuw. 16e, 17e, 18e eeuw. In die hele periode was dit een belangrijke plek voor de toenmalige horeca. Ja, en een van die plekken was de... Een van de plekken was dit, eigenlijk aan beide kanten van deze merkwaardige steeg. Hier in open? Ja, waar we nu even in gaan staan. En, ja, hier hangt een bordje. Ja, dat kun je nog zien, de Papenbroeksteeg. Dat is genoemd naar een huiseigenaar die hier aan het begin van de 17e eeuw zat. Mm-hmm. Toen was er geen herberg, maar die heeft het later eigenlijk verpacht om toch een beetje inkomsten te hebben. Want hier waren de hoogste huren, kon je hier krijgen. Eigenlijk toen in de 17e eeuw al. En die heeft dat verpacht aan een Waalse uitbater. En die heeft er een Frans... logement eigenlijk gemaakt. In dit steegje? Ja, eigenlijk op dit pand. En dan, dat liep eigenlijk helemaal door tot halverwege de steeg. Het is vrij moeilijk terug te herkennen, omdat ze een soort pentagon overheen hebben gebouwd. Dit was dus het schild van Frankrijk, zo werd dat genoemd. En dat was dus een plek waar Fransen kwamen. En diplomaten en kerkelijke mensen die op reis waren. En die, daar kon je ook uitzonderlijk goed eten. Frans eten, begreep ik ja, ook. Ja, Frans eten. En die herbergkeuken was ook een stuk beter geoutilleerd dan de meeste andere keukens die ik in mijn onderzoek ben tegengekomen. Ja. En wat gebeurde er dan precies in die herbergen? Dat was heel, heel verschillend, want er werd dus zowel handel gedreven. Er waren natuurlijk de gezellige gesprekken die we nu nog steeds hebben, maar er werd ook handel gedreven. Feitelijk alle onderhandse handel, dus alle handel tussen mensen, vond plaats in die herbergen. Want je had hier, als je de steeg uitloopt, wat de cameraman net gedaan heeft, dan kwam je dus uit bij die beurs die daar was. En die was maar 1 uur per dag open. Dus de rest van die tijd hadden die mensen eigenlijk verder niks te doen. Die buitenlandse handelaren die er kwamen. En die gingen dan in die herberg zitten. En dat was natuurlijk heel gezellig ook. En ook met eten. Ik zie zo voor me dat ze dan vanuit de beurs naar de herberg gingen. Allemaal een biertje erbij. Helemaal goed. Dat kunnen ze zo hierheen waggelen en ook weer terug waggelen. Maar er kon dus gegeten, gedronken en ook gelogeerd worden. Ze hadden boven een kamertje. Het was nog niet zo hoog als het nu is. Het was 3 verdiepingen maximaal. Ja. En je had dus speciale herbergen voor Fransen, voor Engelsen, voor Duitsers, et cetera. Dan hadden ze een waard die hun taal sprak. Dus dat was wel praktisch. Ja. Natuurlijk. Loop een stukje verder, want het was niet alleen hier zaten herbergen. Nee. Maar we hebben nu eerst, voordat we bij de volgende komen, nog even afgesproken met Sam. En Sam die is opgegroeid hier in de straat. Ga ik ondertussen even deze mooie stokken wat verder uit schuiven. Als dat lukt. Want Sam zit al boven in het raam. En er zijn ook een paar vrienden van Sam langsgekomen. Die gaan zo meteen muziek voor ons maken. Die zijn hier al een beetje opgesteld. Zo. Allemaal netjes op afstand. Goedemiddag. Hou hem een klein beetje vast, want anders dan... Als je een stap in die kant doet, ja. Dit lukt wel. Goedemiddag, Sam. Goedemiddag, hallo. Hoe is dat wonen in de Kalverstraat? Ik ben er opgegroeid. Mijn moeder woont hier nu en ik ben nu uit huis. Maar ik heb hier lang gewoond. En ja, het is druk, chaotisch, maar wel fijn. Zou je nu niet zeggen? Nee, nu niet meer, nee. Sinds corona eigenlijk is het super rustig en... ook een beetje dood, maar hoe is het dan om hier op te groeien? Want dat is natuurlijk best wel uniek. Aan de ene kant is het natuurlijk heel, super stads en zo. Want je hebt niet echt heel veel contact met je buren. Je kent een paar mensen, maar er wonen niet heel veel mensen in deze straat. Maar het is ook wel heel lekker om zo centraal te wonen. Maar kende jij je buren dan bijvoorbeeld? Hebben jullie contact, buren? Ja, ik had al goed contact met de tattoo shop die hier eerst zat. In de Urban Outfitters ken ik wel mensen van. Ja. Maar dus rest... niet buren die hier 's avonds zijn
waar je nog even een kopje suiker kunt lenen. Nee, dat niet echt. Nee. Nee, je komt ook moeilijk bij elkaar naar binnen. Je hebt hier niet echt voordeur of zo. Je hebt alleen met de Urban Outfitters kan je aanbellen. Ja. Voor de rest moet je door een winkel heen daar. Dus. En soms via raam tot raam of via balkon tot balkon zwaai ik een keer naar elkaar. We lopen ook een rondje met Maarten. Die stelt ons zoveel over de geschiedenis. Weet jij iets over het pand waar jij in bent opgegroeid? Ik weet wel dat het vroeger volgens mij een hoerenhuis was. En dat je een monumentaal pand is. Zodoende, ja. Oké, nou dat klinkt hartstikke goed. Best wel oud. Ja? Hoe oud is het dan? Weet je dat? Nee, dat weet ik ook weer niet. Dan moet je aan de historicus vragen. Gaan we doen. Ja. Maar Maarten heeft even geen microfoon. Oké. Okay. Hey, je hebt ook vrienden uitgenodigd. Die gaan een stukje voor ons spelen. Want ja, precies. Het is natuurlijk ook vrij uniek hier midden op de straat. Ja. Ja. Als jij hem loslaat, ga ik hem er even inschuiven. Hanna. Ja. Hallo. Hoi. Ik doe even zo en dan schuif ik hem ondertussen in. Prima. Wat een onding dit. Zo handig. Hé, vertel, wat jullie kunnen nu hier op straat spelen. Ja. Maar waar spelen jullie normaal dan? Dat gaat ook niet heel soepel, geloof ik, toch? Nou, we kunnen sowieso nu tot 1 september niet meer spelen. Ja. Dat is wel echt heel jammer. Normaal spelen we gewoon in cafés, maar ook verschillende zaaltjes. Ja. Want jullie zijn normaal gesproken in een theater aan het oefenen, maar dat is nu dan ook gesloten. Ja, dat is nu gesloten, dus onze repetitieruimte is nu gone, zeg maar. Dus nu repeteren we met mijn vader in zijn atelier in Geuzeveld. Mm-hmm. Dus dat is prima hoor, maar het is wel, je moet wel een soort van creatief zijn. We spelen nu ook alles akoestisch, terwijl we normaal gewoon versterkt spelen. Ja. En dat is wel apart en heel anders. Ja. Maar de Kalverstraat nu is een goed alternatief, lijkt me. Precies. Hebben jullie dat eerder al gedaan op straat? Want dat hoor je veel, toch? Ik heb vroeger wel veel op Koningsdag gespeeld. Heel chill. Dus we hebben wel op straat gespeeld. Maar, Maar niet nu met corona dat jullie mensen gaan amuseren eigenlijk extra? Nee, we studeren ook allemaal nog. Dus we hebben ook niet heel veel tijd. Mm-hmm. Maar zouden we eigenlijk wel willen doen. En dit is heel leuk, want nu kunnen we tenminste nog even optreden. Dit is waarschijnlijk ons laatste optreden voor 1 september. Dus dat is heel leuk. Nou, ik zeg take it away. We zijn in Jacht en dit nummertje heet Amsterdam. Ook al reis ik heen en weer, naar einde en ver, elke keer. Als ik terugkwam, was je dezelfde, mijn lieve Amsterdam. Die stok vast en ik klap tegelijk. Ja. Yes. Superleuk, jongens. Hey, en laten we dan hopen met z'n allen dat we dit ergens snel weer groter kunnen horen, toch? Dat is wel te hopen. Ja. Ja, we hadden allemaal leuke plannen met singles uitbrengen en dat soort dingen. Maar zowel de opname als de single release is natuurlijk niet doorgegaan. Nee. Het gaat niet door. Dus nu hebben we in ieder geval genoeg tijd om muziek te schrijven. Ja, kunnen mensen dat dan ook nog ergens vinden? Op YouTube staan een paar dingetjes waar wij nog met z'n tweeën spelen. Dus dat is eigenlijk het enige. Ja. Wat heel jammer is, want we hadden juist precies gehoopt dat in juni wij met z'n drieën te beluisteren zijn.
Nou, dat is helaas niet zo. Dus nee. Vooralsnog alleen op YouTube. Ja, onder okay. Jacht. Dus. Nou, dan zetten we dus dat linkje nu even onder in beeld. Ja. Kunnen mensen daar naar op zoek? Ja, als je gewoon Jacht Music intypt op Google, dan vind je het wel. Ja. Komt ja. Helemaal goed. Dankjewel. Ja, thanks. Jack, jullie bedankt. Yes, wij gaan weer een stukje verder. Sam, ook bedankt. Maarten, loop je mee? Ja, nou, die stok die is ondertussen weer een stuk verder uitgeschoven. Maar, ja, maar is dat... Het alleen maar veiliger, toch? Volgens. Ja, toch? Dat is natuurlijk wel apart, dat als we hier zo rondlopen, dat je normaal gesproken gewoon heel blij in het winkelen bent. Tenminste, dat denk ik. En dat er eigenlijk zoveel geschiedenis schuil gaat in zo'n straat. Nou, en wat wel leuk is, dat het nu allemaal dicht is, grotendeels dan. Dat is een beetje zoals het vroeger ook was, want die etalages, dat is iets van het begin van de 19e eeuw. Mm-hmm. Dat ze echt de etalages en zo opkwamen, met het elektrische licht ook. Of eerst nog gaslicht. Maar ja. Goed, dus vroeger was het ook een redelijk gesloten toestand. Maar hadden we mensen wel allemaal dingen buiten staan natuurlijk en luifels, zodat je wist wat er zat eigenlijk. Ja. Wat toch wel heel even benoemenswaardig, waar we nu langskomen. Ja. De papegaai, als ik het goed zeg. Ja, ja daar helaas. Hebben wij eerder al een uitzending over gemaakt. En de straten is tegenwoordig ook op YouTube te vinden. Dus hieronder in beeld ziet u nu het linkje naar... naar deze aflevering, want collega Pieter was hier dus al in 2013. Dus dan slaan wij die nu over. Nou, daar verheug ik me op om dat weer een keer te zien. Een manier om veel klanten te krijgen voor je herberg, zodat die niet dan failliet zou gaan, was het organiseren van veilingen. Je kreeg zowel geld voor het organiseren van die veilingen, als het feit dat er enorm veel gedronken werd door de aanwezige mensen die kwamen. En een groot deel van de goederen werd in de 17e en 18e eeuw geveild. Wat werd er dan zoal? Nou, met name in de kunsthandel werd heel veel geveild. En een van de plekken waar dat gebeurde was de Keizerskroon. Die we hier in een soort nieuw gebouw zien. Maar dat zat hier dus. Ja. Dat is een hele bijzondere plek. Omdat dat de plek is waar onder andere Rembrandt enige tijd heeft gelogeerd. Ja. En het was zo, als je een veiling had, dan moest je verschillende kamertjes huren. Dus je was verplicht om kamertjes te huren en dan kon je daar je spullen neerzetten die je verkocht. Mm-hmm. En werden hier dan ook schilderijen van hem geveild? Nou, dat is interessant. Wat precies verkocht is, dat was in 1655, wat hij precies verkocht heeft toen is onduidelijk. Maar vermoedelijk ook rariteiten die hij had, want hij verzamelde ook gekke kleding en dingen. Maar ook ongetwijfeld zullen daar schilderijen bij gezeten hebben. Hij verzamelde ook zelf natuurlijk als... En is dat als we dan terug gaan kijken in zijn werk, kunnen we dit dan deze locatie ergens in terugvinden? Hij heeft het nooit, nee, dat vind ik ook een beetje eigenlijk een fout van die hele Rembrandt. Dat hij nooit echt zo leuk zo'n herberg of zo van binnen. Maar er waren andere schilders die dat weer deden, zoals Adriaan Brouwer en Jan Steen. Mm-hmm. Maar die maakten er weer een soort cliché van met allerlei dronken boeren en zo. Dus niet het geval, begrijp ik. Nee, want met name in dit stuk van de Kalverstraat en, waren het hele respectabele plaatsen. Dus. En ook die Keizerskroon, dat was gewoon echt een... hele nette plek eigenlijk, kon je zeggen. Ja. Het enige wanneer het trouwens niet net was, was na sluitingstijd. Want rond een uur of 10 moest alles dicht. Op de Zeedijk gebeurde dat trouwens niet, want er ging het door. Maar goed, hier moest alles dicht. En dan werd dit een tippelzone in de 17e eeuw. De hele Kalverstraat. Die hele Kalverstraat, dat was kruishoeren noemden ze die toen. En die kwamen hier dus om klanten op te pikken. En dat waren denk ik dan die dat waren dus die kerels die uit die van de beurs. Precies, en dan de hele avond in de Keizerskroon. Later werd het trouwens bekend vanwege de wijnveilingen. Nou goed, daar ging ook het nodige in om natuurlijk. En dan 's avonds werden die, kregen die gezelschap, kun je zeggen. Ja. Dus dat was, daar moet ik dus vaak aan denken als ik hier... Interessante geschiedenis is er dan eigenlijk helemaal niet als je hier door die gekke straat loopt. Wij gaan nog een stukje verder lopen. Hartstikke we goed. Gaan hier afscheid van jou nemen. Dankjewel, okay. Maarten. Ja, hier schud even die microfoon zo. Dankjewel. Dit is wel een unicum, zeg, hier zo midden in de Kalverstraat. Ja, dit gebeurt normaal niet zo. Want je bent eigenlijk aan het werk? Ja, we zijn aan het werk, maar we hebben nu even een half uurtje pauze. Oké, dus, en de rest van de dag heel druk? Ja, de rest van de dag zijn we druk met zorgen dat het filiaal weer goed op orde komt. Dat het er mooi uitziet als we zo meteen weer open gaan. Ja, ja. Hoe is dat? Want jullie zijn natuurlijk gewend om in een knijterdrukke straat te staan hier en te werken. Ja. Dus wel even andere koek dan nu. Ja, normaal kun je hier over de hoofden heen lopen.
En ik heb het nog nooit zo meegemaakt. Maar zoals je ziet, je kan hier gewoon een potje sporten. Je kan hier met de auto doorheen rijden als je zin hebt. Ja. Het, alles kan ineens. Nou, heel veel plezier nog. Ja, dankjewel. Geniet ervan. Ja, de volgende gast waar wij langs gaan is Wil. En die woont hier in een klein zeestraatje. In de Taksteeg. En Wil kan ons iets vertellen over het verschil, want zij woont hier al 50 jaar. Goedemiddag. Allemaal netjes op afstand, zo te zien. Oh, Wil is even aan de telefoon. Ja. Kan gebeuren. Ik heb opgebeld, de buurman. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is het hier? Ja, gezellig, een beetje stil, maar wij maken het. Ik kom even aan deze kant staan, want dan mag u iets naar het midden lopen. Oh ja, ja, want ik heb al... wij houden ons goed aan de regels. Nou, dat is hartstikke fijn. Maar, want Wil, hoe gaat het hier in de straat? Het is heel stil en we zijn blij dat we elkaar hebben. Want het is wel een woonstraat met hele leuke ondernemers. Ze zijn eigenlijk, ja... In grote saamhorigheid. Ja. Want dit zijn alle buren, geloof ik, dit toch? Dit zijn de buren, ja. Ja, en gelukkig hebben we ook een buurkindje, een klein jongetje. Ja. En die is even aan het slapen. Ja, maar ik vertelde net al, mijn dochter is 41. Die is hier geboren, ja, niet in het huis, maar hier opgegroeid. En het lijkt op 40 jaar terug. Ja. Want zij liep met de poppenwagen hier en dan ging ze naar het Amsterdamse Museum. En daar hebben de portiers haar wandelen geleerd. En dan deed ze boodschapjes. En dan belde het lievertje, de bloemist, die belde van ja hoor, ze is veilig overgestoken. Want dan had je nog stoplichten bij het spui. En het is net de tijd van toen. Ja. En dat kind voetballen en dat deed zij vroeger ook hier. Ja. Wat een bijzondere gewaarwordingen hier zo, toch zoveel rust. Ja, ja. Nou ja, dankzij Willem-Jan van Gartien en Wil komt de buurt weer tot leven. Hè? Ja. Dus ik woon hierboven, helemaal boven daar. Bij de bloemetjes of daarboven? Ja, boven de bloemetjes. Helemaal bovenste verdieping. Dus mensen wonen hier gewoon. Ja. Normaal is het terrein van de toeristen, maar die zijn er niet meer. Dus hoe fijn is het dat jullie even op straat kunnen zitten hier ook? Ja, het tocht een beetje, maar daar is de zon. Dus als we te koud krijgen, dan gaan we 30 meter verderop. Zeg, moeten we verplaatsen. Dus we dachten al, we moeten aan de gemeente eigenlijk een bankje vragen. Dat de buurt een bankje heeft naast de tulpen op het Rokin. Ja. Dat we als een stel oude wijven daar kunnen gaan zitten. Ja, want dit is natuurlijk heel lekker, zo rustig. Maar wat hopen we nou dat we hier dan aan overhouden straks? Mag je een klein stukje deze kant op komen? Ja. Nou, wij hopen dat de saamhorigheid blijft. Hè, want mensen gaan elkaar dan toch wat meer opzoeken. Wij deden het al omdat we elkaar kenden. Mm-hmm. Maar we hopen dat het zo blijft, dat het nog meer wordt. En dat nu alles zo stil is, want kan er ook goed gekeken worden van... ja, waar wonen nou nog mensen? Hier kunnen veel meer mensen wonen. En hoe meer, hoe beter. Mm-hmm. Voor de sociale cohesie, voor de veiligheid... maar ook gewoon voor de gezelligheid van Amsterdammers. Ja. Toch van de Amsterdammers. En we delen het graag met toeristen. Graag met iets minder toeristen, maar meer dan wat er nu is. Ja. En dat hopen we. Het is wel heel stil. Het is wel heel stil, ja. Ja. Nou. Ja, en dat gaat ten koste van de bedrijven... Juist de kleine bedrijven die wij het zo gunnen. Want die zijn juist zo belangrijk in een buurt. Kijk, die grote bedrijven die redden zich wel. Die overleven. Ja, maar kleine bedrijven, de kleine horeca, die dus echt buurtgericht werkt. En die ook van harte omarmd wordt. Want Willem-Jan was hier toevallig en zei, oh, gaan jullie weer gezellig zitten? Krijg je van mij koffie? Nou, zoiets moet je dus kunnen behouden. Mm-hmm. Ja. Ja. Nou, laten we hopen dat het iets rustiger blijft, maar dat er wel weer wat terugkomt dan. Ja, ja. Ja, dankjewel. Heel veel plezier hier nog in jullie steegje. Ja, dankjewel. En dit was deze uitzending van de Straten van Amsterdam vanaf de Kalverstraat. Heel mooi om te komen kijken dus, maar niet allemaal tegelijk, het blijft dus ook een beetje binnen. Volgende week zijn we er weer. Dankjewel. Dankjewel. Graag gedaan.